De felle kritiek in de Nationale Assemblée en de reacties vanuit het publiek hebben ertoe geleid dat de salarissen van de drie machten zijn verlaagd. Het salaris van de president is aangepast van 170.000 SRD naar een bedrag gelijk aan 4 keer dat van een departementsdirecteur. Dit komt nu neer op ongeveer 130.000 SRD, gebaseerd op een directeursalaris van 32 SRD en 591 cent. Initiatiefnemer Genevieve Jordan van de ABOP en Aziz Gayadin van VHP benadrukten dat nog verder onderzoek nodig is om de definitieve salarissen vast te stellen. De wet zal van toepassing zijn op de regering en de Nationale Assemblée die na de verkiezingen van mei 2025 aantreden. Per januari 2025 zal komen te liggen bij 32.591. Met de overige toelages die toegekend zal worden aan zo'n departementsdirecteur, zal dat uiteindelijk leiden tot een bedrag van 63.552. Dus u begrijpt, dat is per januari volgend jaar. Maar de bezoldiging is dan 32.591. En wanneer we zeggen dat we de bezoldiging van de president in de wet opnemen, dat we dan de verhouding van 4 maal hanteren, zal dat 4 maal dat bedrag zijn. Het salaris van de president komt nu neer op ongeveer 130.000 SRD, gebaseerd op een directeursalaris van 32.591 SRD. Tijdens de vergadering werden wetswijzigingen voorgesteld om de drie machten te synchroniseren en staatsuitgaven te verminderen, zoals het verhogen van pensioengerechtigde leeftijd en het beperken van levenslange voordelen voor ministers. Oppositieleden bekritiseerden de forse salarisverhogingen en vroegen om meer duidelijkheid over de kosten. De vergadering werd vandaag voor verdere bespreking.